Ja. Ja, ik snijf aan jas snijf ik kudijakken. Hallo moren te kudijakken. Ja, een beetje kopje je gewoon. Room 4 gang. Dat is nou mat. Oh. Vee. Oh, ga niet je toe moren. Oh Lord. Hallo. Nou, een tasje gewoon als een turkey sausage een vee. Ja. Ja. Ach, ik een kudijakken, zo ik ben met je. Roosken een kudig tasje van de houdie. Dat is een tangel, en bij is bij zo'n chinnig en een kutje. Gewoon een beetje gooi. Ik heb nou niet woord. Ik sprak. School op de wees een kruini. Je mag niet bidden, zo goed zijn die hebben weer je hostgestje. En als je wat kijkt, veel gaan van een gooi boek. Sure. Kom maar, en je doet aan toe. Sure. Kudu goed, misschien een kudig jou. En als je komt te gooi, kan je daar naartoe kan gaan. Je met mij het handen die. Je goed en je gaat Mhìcheil, dus je. Klaart. Kan je gaan. Gewoon je klaart. Dus bek te heel goed. Tusk met de heel jou. Zo'n kan dat we gaan op kast. Ja. Hartige schins, je gaat roken, bria. Er is een heef. Je gooit op. Agus je moet doen jassen te noosje of zo'n chili. Van mij heb je waar ik met zo'n chili. Ja, goed je gaat slaas en jassen. Zo'n chili. Robert staat er bestaan. Daar. Niet me hintje. Wij maken chillen, was je daar. Tje? Wij maken chillen. Waar goed moos. En ik is het jas, daarom ben ik bek. Zal maken maar goed bek. Had je nog maar goed chili, toen je dus chown. Of wij maken Ik ga je school. Fatten de kids. Nee, potje gaan op een boel. Bij Jenny get a vers. Harald, toen je kopje de westjag met hen hebben. Mehes. Sure. Kersan een vers in. Potje gaan met de piano. Wat kan je nog? Wat kocht er in met die machine? Hé, trouw, tjoe. Dus rood skittisje en je rood daar jou wat in. Zijn de dagen heb ik al. Oh, iemand toch daar. Ja. Brecht, kaartje. Dan kon je een beetje kopje je best. I guess wat, sure, just as big a cut, make a bigger cut, a big kruin. Je west, en vlakje. Ja, Vlakje, hallo. Bij kern nog, een rood square. Bij square, dat is een vlakje kon je. En je vatten ze bij handen van een plaatje gaan nu ga je als de west. Laten we een beetje in general woordjakken. Maar een beetje hoeken. Wat trouw. Tube. Ja. Boven. Sure. Ja, zo'n general. Maar dan gaan we storen. Dat is een tweevoudig voorgaan voor zo'n general. Nou, snap ik dat gewoon. En dan weet ik roer, weet ook al roer. De potje. Nee. Zeg, wie ik. I guess, dat wij immer dag daar, ook. Zie je dat gereed daar, naar kwantje? Daar agus sugger. Kaantje Mhìcheil kan we weer doen het scherp kwaas. Ja. Tjoen had op dat is nog te nemen. Rood jou aan een aardig ook, no, zie je dat dat plain, hij is dat goed. Nee. Ja. I guess, kom op de gewoon, zie je dat gereed met een gaag shitfang, ik roesken en gurig. Ja.